Een hele goede morgen, dames en heren. We zijn vandaag weer met een nieuwe hangout intern. Vandaag hebben we Kelvin van der Tuin te gast. Hi Kelvin, goedemorgen. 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 Ik ga gewoon direct beginnen. Kan je kort voorstellen wie je bent en wat je allemaal doet? Nou, ik ben Kelvin van der Tuin, 23 jaar, kom uit Heemskerk. Ik studeer AV-productie op het RFC van Amsterdam in Hilversum. Mijn hobby's zijn film kijken, uitgaan met vrienden, creatief zijn met een computer. En dat is zo'n beetje. Oké. Kan je wat meer vertellen over jezelf? Waar ben je opgegroeid? Ik ben opgegroeid in Heemskerk al mijn hele leven. En ja, ik heb daar ook op school gezeten. En vanaf mijn 18e ben ik op een gegeven moment op school, zat ik op school in Haarlem. Daar heb ik eerst beveiliging gestudeerd. En toen heb ik daar nog een jaar gewerkt, uiteindelijk. En ik zag gewoon op een gegeven moment van dat het niet, uiteindelijk niet meer echt mijn passie was. En toen heb ik een tussenjaar genomen en ben ik gaan kijken van wat ik nou echt wilde. En zo ben ik in de AV-wereld terechtgekomen. Oké, dan leg je even de connectie nu weer met Generate. Hoe ben je in contact gekomen met Generate? Ik ben in contact gekomen met Generate door Chris Lop. Hij heeft me daarop benaderd van, en adviseerde me gewoon van, joh, je zoekt nog een stageplaats, dus ik adviseer je om bij Generate gaan solliciteren. En En ik sorry dat ik ontbreek. Wie is Chris Lab? Voor de mensen die natuurlijk niet weten wie Chris Lab is. Chris Lop is een oude generator die vorig jaar Oh. in stage heeft gelopen. Oké, en die kende je dus al vanuit je. Uit mijn vriendenkring, ja. Ah, oké. Alright, oké. En toen dus heeft hij je dus geadviseerd, en toen? Toen heb ik contact opgenomen met Maarten. En vervolgens, dat was al in september. En later een goede sollicitatiegesprek gehad. En ben één dag mee gelopen om te kijken van hoe het me beviel. En dat beviel me uitstekend. Oké. Je was hier gekomen voor de functie AV-medewerker of productieleider of iets anders. AV-medewerker. Oké. En was je zenuwachtig door het hele proces heen van ja, solliciteren of moest je iets speciaals doen als de AV-medewerker? Aan het begin was ik best wel zenuwachtig, omdat het is natuurlijk allemaal nieuw. Omdat je komt er even nieuw binnenstromen. En uiteindelijk, toen ik een dagje mee ging lopen, was ik vrijwel niet meer zo snel zenuwachtig. Oké. Kan je even je rolbeschrijving geven binnen je functie? Wat je allemaal doet? Mijn functie is editen en filmen. Dat is heel simpel gezegd, maar even misschien meer iets uitgebreid. Dus een project heb je dan en wat is jouw rol daarbinnen? Bijvoorbeeld, hebben we HBO en HAVO gehad, TEDx, e-learning. Mijn rol was daarbij gewoon voornamelijk interviews afleggen met de camera. Ja. Kijken of wat echt de perfecte shot kon nemen. Oké, dus een beetje het praktische werken van, zeg maar. Oké, dus maak je dan ook altijd je eigen shotlist en check je ook al je eigen apparatuur? Of hoe gaat het allemaal te werk als een AV-medewerker? Van tevoren maak je natuurlijk altijd een shotlist van waar je vooral op wil focussen. Apparatuur heb ik altijd bij de hand met een paklijst. En ik kijk altijd van tevoren of het als iets stuk is of niet. En dan? En dan inpakken en dan naar de locatie toe. Oké, en HBO in de haven, dat was op zich een groot project. Ja. Wat moest daar allemaal gedaan voor worden? Voor jou dan? Aan het begin moesten we een HBO-compilatie in elkaar zetten van bestaand materiaal. Daarnaast nog ook vier aparte items maken van de finalisten. En op HBO in de haven event zelf ook nog mee draaien. Oké, en hoeveel dagen waren dat allemaal in totaal? We hebben voor de compilatie hadden we een half jaar de tijd voor. Dat was op een gegeven moment gewoon een beetje blijven liggen. En voor de finalisten hadden we 1,5 week de tijd voor. Omdat we voor de coffeeshots hadden we maar echt 2 dagen tijd om dat in te monteren. En voor de finalisten zelf te monteren, voor de verhaallijn, hadden we een week voor.
En hoe heb je dat aangepakt allemaal? Had je enige stress of was je helemaal wel voor voorbereid? Voor de finalisten had ik totaal geen stress, want we werden ook begeleid door Tom van der Veen. En aan de Dat hand, is. Wie is dat? dat is ook een regisseur die we inhuurden. Oké. Kan je even naar achter gaan met je beeld zodat je goed in beeld bent? Ja, zo goed. Gaan we door. Dus dat was Tom van der Veen. Die had je dus goed geholpen bij de finalisten. Oké. Je hebt het hele gesprek gewoon goed voorbereid. Oké, mooi. Ik heb hier een paar vragen binnen zien komen. Zal ik ze even voorlezen voor je, Kelvin? Ja, is goed. Alright. Ilse de Boer vraagt: sluit jouw studie goed aan bij je werkzaamheden binnen Generate? Mijn werkzaamheden sluiten zeer zeker goed aan op Generate, voornamelijk dan het camera en editen. Alleen, ik ben natuurlijk nog mijn eerste stage en mijn kwaliteit is nog lang niet zo hoog als een verder gevorderde stage. Oké, en dat hoop je dus natuurlijk ook nog verder te ontwikkelen. Zeker weten. Oké. Wow, ik zie hier allemaal vragen. Ik zie hier Koen Heemskerk vraagt: wat was je grootste leermoment? Mijn grootste leermoment was toch uiteindelijk wel om het overstappen van Final Cut Pro uiteindelijk naar Adobe Premiere. Oké, want jij was eerst gewend met Final Cut Pro te werken. En wat vind jij, ja, nu dan waarschijnlijk misschien Adobe wat makkelijker, maar wat vind jij overal het betere project, betere softwareprogramma? Wat ik uiteindelijk beter vind is Adobe Premiere. Ik zie daar alleen maar de voordelen van in. Oké. Of misschien wel handig om weer voor AV-medewerkers. Wat vind jij dan per se beter aan Adobe? In tegenstelling tot Final Cut. De manier van werken. Het werkt heel erg fijn met Photoshop, After Effects en ja. En je hebt veel meer mogelijkheden qua effecten. Bijvoorbeeld, je kan het geluid is makkelijker te regelen, software is stabieler. Alright. Koen Heemskerk vraagt ook: wat is de belangrijkste tip die je hebt gehad? Zou je die vraag dieper kunnen. Nou, ik denk dat de belangrijkste tip binnen je werk hier, zeg maar, bij Generate. Dus zeg maar, wat heeft je het meest geholpen waarschijnlijk om beter je werk te kunnen doen? Lastig hè? Even nadenken hoor. Zo, kunnen we eerst even doorgaan naar een volgende vraag? Tuurlijk, we kunnen even teruggaan over je achtergrond interesse van hoezo AV video, audiovisueel. Hoe is dat allemaal gekomen? Hoe ik daar uiteindelijk terecht ben gekomen. Ik was altijd wel bezig met filmpjes maken met de iPhone. En dat gaf me toch wel een inspiratie van waarom zou ik hier niet verder in willen groeien? Omdat ik ben altijd wel iemand die altijd wel een camera in de handen heb. Maar dan voornamelijk ook verjaardagen en feesten. Dit was al zeg maar ver voor Generate en ver voor school. Ja, zeker, zeker. Oké. Alleen niet ver gevorderd natuurlijk. Dat was natuurlijk heel Ja, erg. maar je was wel zeg maar altijd onbewust mee bezig. Ja. Oké, nou dat is grappig. Weet je nu al je antwoord voor je vraag? Op de vraag die Koen had gesteld? Ja, mijn belangrijkste. De belangrijkste tip. Als je nu. Ja? Wat zei je? Ja, nee, wat wil jij zeggen? Hey, herhaal je vraag eens? Wat Koen vroeg, wat was de belangrijkste tip die je hebt gekregen? Als je niet weet, dan sokkel. Ik denk toch de manier van hoe je de camera vaststaat met de shoulder rig. Oké. Oh ja, dat werd uitgelegd inderdaad door helemaal Loos. Klopt dat? Ja. Denk nog wel. En die heeft je dus geleerd hoe je dus met een shoulder rig kan werken. Ja, omdat ik heb, dat was vrijwel geheel nieuw voor mij om Ja. aan het werk te gaan. En dat biedt toch een hoop vrijheid en toch ook weer een stabiel shot. Oké, dus dat ben je wel, daar zit wel het meeste waarde aan. Dus Ja. werken met de shoulder rig. Oké, dat is vraag beantwoord. Er zijn nu genoeg andere vragen. Ik ga ze even allemaal langs. Iris Beukers vraagt: welk werk wat jij bij Generate hebt geleverd, ben je het meest trots op en waarom? Beste werk. Vind ik toch wel TEDx. TEDx. Ja. Oké, en waarom? Dat is ook natuurlijk de vraag. Omdat na de vele. Want we hadden een korte tijd voor een qua voorbereiding. En op de plekken ging het samenwerken. Verliep gewoon met het hele team. Verliep toch feilloos.
Oké. En is dat ook tegelijk de leukste project die je hebt gedaan? Wel een van de zoveelste, maar het leukste project vond ik toch wel versimpelen. Oké, en waarom versimpelen? Want dat was de vraag van Koen Heemskerk. Waarom versimpelen? Ja, waarom vond je dat het leukste project om te doen? Dat was toch een geheel eigen project dat ik zelf van tevoren al moest bedenken van waar ga ik vanuit filmen en welke positie ga ik staan. En ook uiteindelijk tot en met montage heb ik alles zelf moeten uitvinden. Ja. En dat biedt toch mijn eigen creativiteit aan. Oké, dus je creatief was hoogst en je was de meest onafhankelijkste en daarom vond je het dus het leukste project. Ja. En dat vind je dus heel, is dat heel belangrijk voor een AV-medewerker om zeg maar vrij te kunnen zijn in zijn kunnen en doen? Nou, uiteindelijk is het belangrijkste om het totaalplaatje te zien van wat je uiteindelijk wil gaan opleveren. Oké. Nou, duidelijk. Ik heb hier nog een paar vragen hoor, ze komen binnen. Koen Heemskerk vraagt: welke tip zou je aan een volgende medewerker geven? Binnen het AV dan natuurlijk. De volgende tips. Ja. Verkennen eerst je AV-opslag. Zorg ervoor dat alle spullen al geordend zijn. Want als je zo snel mogelijk een filmopdracht hebt, is het niet de bedoeling dat je eerst nog moet gaan zoeken naar spullen, maar dat je het gelijk kan pakken. En zorg ervoor ook dat je 100% dubbelcheck doet. En laat je eventueel ook controleren door een mede-collega. Klopt. Binnen het AV is het heel belangrijk dat je dus geen spullen vergeet. Zeker weten. Je kan beter te veel meenemen dan te weinig. Ja, dan kan een hele draaidag inderdaad verpest zijn. Ja, nee, dat klopt. Ilse de Boer vraagt ook: wat is jouw grootste kwaliteit en waar zien wij dat in terug binnen Generate? Mijn grootste kwaliteit is toch wel de manier van dat mijn verhaal vertellen. Aan het begin was het nog best wel moeilijk, dat was niet echt te zien. En uiteindelijk na mijn laatste filmpjes heb ik bij de finalist van HBO en Haven heb ik heel erg weinig feedback op teruggekregen. En dat was uiteindelijk alleen maar goed. Oké, dat is heel mooi geantwoord eigenlijk, Kelvin. Ik heb nog een vraag. Je had ook leerdoelen aan het begin van het stage. Wat waren die? Mijn leerdoelen waren uiteindelijk een verbeterde cameraman. Hoe verbeter ik mijn montage in verhaal? En dat waren echt mijn specifieke leerdoelen. En het verhaal vertellen gaat al vele malen beter. En ook de camera skills gaat al beter. Want ik heb echt een benodigde keiharde feedback op teruggekregen. En daar ben ik nu al hard mee op weg. Oké, maar als ik denk aan verhaal vertellen, dat is ook een beetje directie, zeg maar, dus regisseren. Dat is een beetje meer fictie gericht, of heb ik het verkeerd? Voor de montage is het echt belangrijk dat je het verhaal in je hoofd hebt. Ja, nee, dat in dat geval inderdaad wel. Dus dat je weet wat je wilt. En dan kom je terug op het totaalplaatje. Oké. Ik heb nog een vraag hier binnen. Maarten Terpstra vraagt: heb jij buiten Generate en school de bronnen die je inspireren? Zo ja, wie, slash wat en waarom? Buiten Generate. Dan moet ik toch zeggen, de jongens van Helemaal Loos. Dat heeft te maken, ik had eerst nog nooit van hun gehoord. Maar omdat we hebben met het Alumni-project zijn we daar een middag geweest. En de manier van hoe zij te werk gaan met camera en editen, dat inspireerde hem gewoon uiteindelijk. Oké, dus hoe hun goed waren in een zeg maar praktijk stond jou aan om beter te zijn in Ja. je VO. Oké, heel duidelijk. Ilse de Boer vraagt ook nog: vond je het een uitdagende stage? Zo ja, wat was je grootste uitdaging? Generate was zeker een uitdagende stage. Aan het begin was ik natuurlijk een totaal andere persoon dan dat ik nu ben. Ik heb er veel feedback over gehad van qua persoonlijkheid, professionele houding. En feedback wat ik uiteindelijk heb gekregen, ben ik alleen maar een verbeterde persoon van geworden. Oh, klinkt heel duidelijk. Koen Heemskerk vraagt ook nog: wat is je toekomstdroom? Wat zie je jezelf doen over 5 of 10 jaar? Dat zijn ook eigenlijk maar een van mijn laatste vragen. Daar kan ik nog geen uitspraak over doen. Ik heb nog niet echt vaststaan van wat ik uiteindelijk wil gaan doen in de toekomst. Oh, je neemt echt dag bij dag?
Dus zeg maar carpe diem. Ja, want ik kan ik, nu bijvoorbeeld film ik en edit ik, maar over 10 jaar kan ik ook weer iets heel anders doen. Dat hangt echt af van wat de tijd zegt. Oké, maar je hebt niet een specifiek iets wat je nog wilt gaan doen of bereiken? Nee, het hangt echt af van, want alles kan nog op mijn pad liggen. Want ik heb ook een beveiliging en ik kan ook nog filmen of editen. Nou, klinkt heel duidelijk. Ik heb nog een vraag voor jou vanaf het vorige hangout persoon, dat is Iris. Die vroeg, wat voor functies zie jij jezelf vervullen na je studie? Ik hoop uiteindelijk toch een gevorderde cameraman en editor. Te worden? Ja. Oké, en dan gewoon voor jezelf zelfstandig freelancer of bij een groot bedrijf, filmbedrijf? Hangt af van wat op mijn pad komt. Oké. Okay. Ja, dat is groot, maar je kan, een groot bedrijf kan altijd, maar het is net van welke kant ik op ga. Daar kan ik nu nog niks over zeggen. Oké. Okay. Ik neem nu even nog de tijd om de laatste paar vragen vanuit buiten te beantwoorden. Ik heb hier al 2 staan. Maarten Terpstra vraagt, wat zijn zaken die je belangrijk vindt in werk / carrière? Wat ik belangrijk vind? Zorg ervoor dat je met een dat je goede kwaliteiten hebt, een goed netwerk. En wees eerlijk naar je klanten toe. En dat bedoel je dan in de zin van wat je van elkaar verwacht? Wat je van elkaar verwacht en wees duidelijk wat je van elkaar wilt hebben. Oké. Okay. Koen Heemstra, ik vraag nog echt specifiek, wat wil je graag doen? Dus die wil wel graag weten wat je wilt gaan doen in je leven. Ja, dan kom je weer terug op het verhaal van waar ik mezelf zie over 10 jaar. Ja, dat klopt. Maar daar willen we toch een concreet antwoord van hebben. Toch? Er moet wel iets zijn wat je inspireert en wat je graag wilt doen. Wat mij voornamelijk echt inspireert is, daar hou ik het toch op camera. En ik zie misschien de techniek over 10 jaar dat het meer vanuit de mobiele kant gefilmd gaat worden. Oké, dus niet zozeer meer van het vanuit camerawerk, dus de camera's en al dat gedoe. Nee, het kan uiteindelijk ook zijn dat de techniek is over 10 jaar natuurlijk veel anders dan dat het nu is. En dat, dat je al heel veel dingen al met een telefoon al op dat je al in de praktijk ook kan uitbrengen. Oké. Okay. Nou, dat klinkt duidelijk. Ik heb nog op de valreep 1 vraagje nog van Iris Beukes. Iris vraagt, hoe kijk je terug op Generate in het algemeen? Nou, dat is al een beetje beantwoord, maar dat je nog misschien nog 1 keer kan toelichten. Generate is een onwijs leerzaam stage. Ik adviseer zeker voor mensen, voor de nieuwe generatie, om hier stage te komen lopen. En wees gewoon niet bang om op je meld te gaan. Want van een feedback word je alleen maar een verbeterde persoon. Oké, okay, dat zijn mooie afsluitende woorden. Maar ik heb nog 1 vraag voor jou. Volgende week hebben we de laatste interne hangout met onze office manager. En jij mag een vraag verzinnen voor haar. En heb jij een vraag daarvoor? Neem je tijd. Er kunnen nog eventueel nog extra vragen komen. Ja, ik heb... Hoe voel je de samenwerking met het AV-team? Oké, okay, ik schrijf het even op. Als ik een pen kan vinden. Ik onthoud het wel. Dus inderdaad, hoe vond jij de relatie met het AV-team? Ja. Ik heb hier nog een vraag binnengekomen dus. Van Iels de Boer, waar word jij gelukkig van? Als je het richt op werk. Waar ik gelukkig van word, is als mijn fit. En van de juiste muziek, dat je gewoon in de flow komt. Nog 1 keer? Van de juiste muziek. En door de juiste muziek beat, dat je daardoor in de flow komt. En dat je gewoon lekker je werk kan gaan doen. Oké, okay, dus zeg maar in een soort wereld zitten waar je gewoon lekker hard kan werken. Ja, om gestoord te worden. Oké, okay. Is goed. Nou, dan sluit ik het bij deze ook af, Kelvin. Ik wil je toch bedanken voor al je tijd. Ik hoop dat je het ook een beetje leuk hebt gevonden. Ja, zeer zeker. Het was een nieuwe ervaring. Ja, oké, okay, mooi. Voor de mensen thuis die dit zien, dankjewel voor het kijken. Je kan dit terugvinden op YouTube/Generate Media. Like ons op Facebook, volg ons op Twitter. We zijn volgende week weer terug met een nieuwe Google Hangout intern. En dan sluit ik ook bij deze af. Kelvin, nogmaals bedankt. Graag gedaan.
See you so.